Het 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De politie heeft van de betiet een grote ziekactie gehouden naar 2 fietsendieven in een graaide bij Vollegeer. De man heeft 20 fietsen staan bij een fietsenzaak op een Jouwer. Dat er vannacht inbrutsen is bij de fietsenhandel op een Jouwer is goed te zien. Ze hebben maar grof geweld door de vaardoor komen. Er is voor €30.000 aan racefietsen, mountainbikes en elektrische fietsen meegenomen. Ze weten precies wat ze hebben, het allerduurste gaan ze staan laten. En heel gericht in de prijsklasse tussen een prijsklasse tussen €800 en mijn racefietsen tot een €1600 hebben ze meegenomen. En dus het is voor hun waarschijnlijk gewoon de courante handel wist wat zelf wel makkelijk te protesteren is. De politie heeft de inbrekers al gauw op een korrel en zet de achtervolging in. Bij Vollegeer stappen de inbrekers uit en verdwijnen in het zuster de graaide in. De politie heeft de helemaal zocht, maar het ze net vonden. Als gevolg van een slimme onrieding in de dik tussen Maatburgum en Twiesel op dit tijd uitsletten voor alle verkeer. 2 auto's binnen ter hichte van de jachthaven Zwartkruis frontaal op en botst. De beide bestuurders zitten bekniepen en binnen net goed ontdaan. Het rhinovirus zorgt voor een protoonreis in de Hienstevraat. Toch binnen de landelijke maatregels hoe dreun. Dat zei de Bistenkliniek Wolvergeer. Dit weekend waren zowat alle Hienste-evenementen na zijn. Het virus heerst benammen in de Achterhoek. Doch ze het vregen het vervier van hinders in heel Nederland te beheinen en wedstrijden te skrossen. In het slimste geval rijdt ze hinders terug het rhinovirus verlammen en sterren. Gewoonwij is het genoeg om in een cirkel om een troffen stal geen hinders te vervieren en de stal zelfs te ontsmetten. En dan kun je afvragen, kijk, in Noord-Nederland hebben we nu, voor zover ik weet, geen gevallen. Of je daar dan alle paarden thuis moet houden, dat is misschien, gaat wel ver. De Friese politie begint morgen met acties voor een betere CAO. De boen hier een justitieminister opstelt en een ultimatum oplijn om uiterlijk tol voeren met een goed bod te komen. En dat is uitbleun. De boen eerst keer 3% meer leen en een goede oorgangsregeling voor de pensioen. De korpsen in Midden-Nederland binnen maar de acties begon. Polities daar schreeuwen geen bonnen uit van lichte overtredingen, zoals het fietsen zonder verlichting. Het kantoor van de Rabobank aan de Holweterdijk internaat gaat in april dicht. Het heeft de bank gewoon dwarpsbelang witte litten. Rekenhouders krijgen in kwatten een brief voor de plan. De geldautomaat in het dwarp bleef vol gewoon in gebruik. Daarnaast zullen er naar Jester Nijtjerk, verwet of dokkenmatten, wat ze gebruik maken willen van de diensten van de Rabobank. Heren van Striet is lang omlet begonnen met de bouw van een nieuw multifunctioneel centrum in Broeksterwaard. Al met al het hele proces nog een te worden. Squal ben weer inzetten bij de sloop van het oude dorpshuis, de Piepengaal. Een pad bleef stingen en werd opknapt. Aan de achterkant komt een volslijn nieuwe seel, die vooral striet door de Sinten. Want de hele nijbouw kost het €840.000. Dat is een heel bedrag voor een dorp als aan 1500 inwoners. En dat in een tijd van krimp en crisis. Ik denk juist in tijd als deze moet je al in wichtige voorzieningen van dwarp, als een dwarpshuis, moet je juist in investeren om te voorkomen dat de verloedering en verkrimping van het dorp op de agenda komt. Jester Bierum, het joert een vroad primeur. Voor het eerst werd er kunst op Wienmoen toont. Het gaat om schilderdoeken van zo'n 8 bij 12 meter. De organisatie Bubble Project kwam met het idee. Die had wel vaker exposities op bijzondere plakken. 24 kunstenaars konden haar een opjaan. Die binnen selecteert uit 60 instuurings terug een jury onder leiding van D66-fractievoorzitter Alexander Pechtold. De enigste Fries is Rink van Houten uit Drachten. De opdracht weer corporation, samenwerking dus eigenlijk. En dat ga ik dus eigenlijk heel dichtbij houden. De samenwerking tussen Bubble Projects, de Nuon en de kunstenaar. En dat ga ik dus eigenlijk ik weer op het doek proberen te brengen. Alle 2 mannen krijgen 3 Wienmoenen een oorkunstwerk. Net alleen nog op Wienmoenenpark de Biermen bij Jester Bierum, maar ook in Almere. Het werk bloot 8 oktober hingen. Het waren er nog. Joen en vannacht zit er bewolking en als het opklaart dan in de frost van de groen. Morgen geregeld zinnen, ik wat bewolking en het bleef droog. De temperatuur dan 8 graden en er zit een zwakke en matige zuidestenwind. En dan zag je deze kwartier dadelijk heer en boppenslag. En ik meld me maar meer Fries Nijs aansters om 6 uur.